dekentje rund. Dus je hebt een nieuwe buurman. Wat zeg je? Dus je hebt een nieuwe buurman. Hij hoeft niet te schreeuwen, hè? Oh. In mijn oor. Wanneer is hij hier komen? Wat? Wat? Praat nou eens duidelijk, joh. Wanneer is hij hier komen wonen? Dat was een paar dagen. Wat? Een paar dagen geleden. Een week? Bij een paar dagen, kukkel. Oh. Non-stop lawaai, dag en nacht. En ik word er gek van. Misschien moet je mij klagen. Ah, nee joh, nee. Dat vind ik zo kinderachtig. Maar ik kan toch wel een beetje rekening houden met jou. Nee joh, leven en laten leven, zeg ik altijd maar. Anders bel ik wel even bij hem aan. Runt, dat is een goed idee. En hoe heet de buurman? Norbert. Norbert Neushoorn. Neushoorn? Ja, een hele grote. Ja. Hallo, kan het ook ietsje zachter? Wat? Dat lawaai. Wat zeg jij? Kunt u ophouden met dat enorme lawaai? Wat zeg je? Wilt u ook stoppen met die overlast? Oh, wacht even. Ik doe even mijn oordoppen uit. Ik heb al mijn gereedschap uitgeleend aan de buren en die gaat er keer als beesten. Maar ja, leven en laten leven, zeg ik altijd maar. Hey, dat zeg jij ook al bijna, weet je? De familie Kip is aan het verbouwen. Hey, daar ga ik direct een stokje voor steken. Overdoen en ogenblikkelijk op.